Okay, here we are again with a new vlog of week 19 of Merlies, Marinis and Grandis. And as you all know, I don't do the work alone here in the Experience Center. And today I run into Anne Williams. And Anne, can you maybe explain a little bit what you do within De Ruiter? Very happy to. Nice to meet you. Good, Okay. Great to be here today. And the produce is looking fantastic, actually, really, really good. I have the pleasure to head up the protected crops business. So working with a great team of people, as you say, you're not here alone. We don't do this alone. This is absolutely a team thing. So we look at really the direction of the protected crops business, and that's what crops we choose to work in, what has the best market fit, where we believe customers, markets, technology, and routes to market will happen. So what products that we need in terms of consumer demand and also in terms of helping growers to meet that demand and look for opportunities to create additional value, to improve sustainability, to have stronger resistances, to make growing more secure, to save energy and to be more efficient. So it's And you look globally. Globally, yeah. It's looking at what we do, how we do it, and who we can work with to get better, to get faster, to do things that we can't imagine really. So we try and look forward into the future and then work with our research and development teams, our market development teams, our commercial teams and marketing to bring the idea to the growers. Oh, perfect, thank you very much. Nice to meet you. Now we go to the crop and we switch back to Dutch. So let's go to the crop. Oké, we zijn nu in de kas beland en ik sta hier bij Merlies in de onbelichte teelt. En ja, we hebben eigenlijk nog steeds een gewas wat behoorlijk zwaar staat te groeien, maar daarnaast ook behoorlijk generatief is. En ja, deze week even aandacht over van waar praten we nou precies over. Nou, met Merlies zal het eerst even kijken naar de kopdikte. Nou, de kopdikte zit nu ongeveer op 11-12 mm. En dat meten we altijd op de plek waar de plant vorige week was met groeien. Dus het is altijd op de stengel die 1 week oud is. Dus, en we proberen die stengeldikte altijd zo rond die 10, max 11 te hebben. Eigenlijk 12 vinden we eigenlijk te gek. Want hoe slanker een gewas groeit, hoe mooier ja, de gewasstand is eigenlijk. Oké, nu aangeland bij de Marinis en hier zien we eigenlijk een beetje hetzelfde beeld. Ook zware groei op het moment. En ja, hoe ontstaat een te zware groei? Dat kan door meerdere oorzaken kan het hebben. Dat kan zijn dat je etmaal te laag is wat je draait ten opzichte van de lichthoeveelheid. Het kan ook zijn dat je in een korte tijd veel geoogst hebt, waardoor je wat minder belasting op de plant hebt. En daarnaast kan het zijn dat je in een periode wat settingsproblemen hebt, waardoor je dus in plaats van 5 vruchten aan de tros 4 vruchten aan de tros hebt. En dat veroorzaakt natuurlijk ook dat de plant meer ruimte hebt om te zwellen, zeg maar. Nou, wat kun je eraan doen is toch proberen die snelheid in het gewas te houden. Dus toch kijken of je dat etmaal iets meer kan opschroeven. Als derde aangeland bij de Grandis in de onbelichte teelt. Nou, deze staat het meest vegetatieve van de 3. En ja, naast dat we de dikte van de kop bepalen, kijken we ook altijd nog naar de paarsverkleuring in de kop. Paarsverkleuring is een indicatie van de energie die je over hebt. Dus dat wil aangeven van of je wel of niet toch iets kan verhogen in de etmaal. Is het wel rasafhankelijk. Dus een Merlies toont het minst snel en een Marinis toont het eerste wat paarsverkleuring. En het beste moment om dat te beoordelen is in de ochtenduren. Oké, van de onbelichte kas naar de belichte kas. En ja, de lampen staan uiteraard niet meer aan, maar als we hier naar het gewas kijken, ik sta hier bij Merlies, zien we een gewas wat beter in balans is als in de onbelichte teelt. Dus minder vegetatief, zeg maar. En ja, als we dan kijken naar de klimaatinstellingen, zitten we hier ook qua etmaal zitten we een graadje lager te telen als in de onbelichte teelt. Als tweede in de belichte teelt aanbeland bij de Marinis. En zien we hier een gewas wat generatiever staat als in de onbelichte teelt. Maar we hebben hier een hele andere uitdaging en vorige week ook al aan gerefereerd. En dat is de witte vliegaantallen. En ja, we hebben hier van de week intensief gescout en we zien nog veel witte vlieg.
Maar we zien ook de macrolovers behoorlijk sterk opkomen. Dus we hebben deze week ook weer behoorlijk Incarsia ingezet. Maar we vertrouwen erop dat het evenwicht binnenkort zich herstelt. Als laatste de Grandies in de belichte teelt. En ja, wat we hier zien is een gewas wat netjes in balans staat, maar wat wel iets vegetatiever is als die andere twee. Waar we daarnaast ook nog op beoordelen of een gewas generatief of vegetatief is de stand van de tros ten opzichte van de plant. Wat we graag willen zien is dat die tros horizontaal uit de stengel komt. En niet te veel langs de stengel mee omhoog groeit. En ook niet al te lange trosstelen. Dus ja, dat zijn indicatoren waar we erg rekening mee houden. Ja, tot zover de vlog van deze week. En ik zal zeggen tot volgende week.